Met honderden strandballen werd woensdagmiddag het vernieuwde zwembad van speelpark De Splinter in stadsdeel Woensel geopend. Het zwembad is de afgelopen tijd verbouwd, met onder meer een nieuwe glijbaan en spraypark. Het vernieuwde zwembad werd meteen in gebruik genomen door honderden kinderen. De gemeente investeerde bijna 8 ton in het nieuwe zwembad. Volgens het speelpark kunnen ook gezinnen met een krappe beurs er terecht. Een bezoekje aan het zwembad is gratis. Op zonnefeestdagen is de entree 1,5 euro.